Nou, we zijn hier in Hattem, bij Zwolle, want er is een benefietconcert voor vrouwen famkes, co-assistenten in Zwolle. En die gaan naar Oeganda daar om kooskappen te rennen. Ik ben ook een co-assistent, dus ik ken deze famkes. En ik ben een vriendin van 2 famkes die het voortgaan. Ja, ik vind het zo grappig, want we zijn nou bijvoorbeeld helemaal net in Friesland en dan ben ik net een soort Friesen. Maar ik merk toch wel dat de mensen het toch altijd wel waarderen kunnen. En we hebben deze festivals in Frankrijk die in deze zomer, toen we met de Grutte Band, mijn Groove Department, daar op tournee waren. Toen gingen we een joen op een Frieske camping daar. Wij praten thuis Nederlands. Wat wel wat nieuwer is misschien, maar ik heb vooral geleerd bij het theatergroep Zult. En nou ja, ik vind het gewoon zo'n mooie taal en ik hou er wat mee. Ik maak de